Superleuk, super enthousiast en gewoon een heel leuke winkel. Leuke producten, leuke klanten. Op een gevel stiert nog de naam Binnenmarkt Buitenpost, maar zoemend oor aan het tiesje hiet het officieel De Zaak. Het bedrijf is oernam terug Annika de Jong en Jordi Schildkamp. Eigenlijk is altijd wel een beetje de wens gehad om iets te doen met eten en drinken. En met mensen natuurlijk, onder de mensen werken hartstikke leuk. Als aanwezigheid is het vanzelfs wel een ziektocht om het juiste plak te vinden. Maar doet ze dit pand binnenran, wie ze vottendaallijks enthousiast. Meestal onze aanspraak is toch wel de sfeer, de mensen, de ligging en ja, eigenlijk alles wat hier in de winkel en om de winkel heen zit. Ja, wat voor de mensen die niet bekend zijn met deze winkel, kun je een beetje uitleggen wat hier allemaal te krijgen en te doen is? Ja, wij zijn een lunchroom. Wij verkopen biologische producten. Wij doen cateringen. Wij verkopen schepijs en cadeauartikelen. Bij een oername is het vaak de vraag, wat bloot er van het oude en wat wordt er vernaaid? Eigenlijk van de oude sfeer behouden we de producten, de winkel, het concept. En we gaan langzamerhand gewoon een klein beetje onze eigen touch toevoegen. We hebben een stuk Italiaanse producten toegevoegd en ja, qua binnen iets ruimer gemaakt. Alles wat geverfd. En voor de rest nagenoeg hetzelfde. Neffe Schildkamp zal het voor de verste klanten ook in de toekomst een vertrouwd plak blouwen. Nog steeds de lekkere broodjes, de lekkere koffie, biologische producten, biologische winkel. Eigenlijk wat ze altijd hadden, hebben we nog steeds.